Ik ben Onno Loonstra, ik ga een schildersbureau in Dokkum. Het schildersbureau bestaat al meer dan 74 jaar. Mijn pa is er maar begonnen in Eersteren. En mijn heiter is er in Dokkum maar verder gegaan en ik heb het van hem weer aan. We zijn een allround schildersbureau. We zetten glas, we behangen. Daarnaast heb ik dus eigen verflijn, dat is verven. Dat is Frieske verven, zeg maar. Daar ben we al wat jaren met dwaandek en dat heb ik iedere keer meer erin. In het verliezen broeken we eigenlijk altijd dezelfde verf die hier in de regio voorkomt. Dezelfde green, dezelfde lichte kleuren, rode kleuren. En ja, toen leek het dus een mooi idee om een eigen verven te maken met de streekkleuren, zeg maar, die hier een boel voorkomen rondom in Friesland. Dit is boetenverven. Dat is bijvoorbeeld een systeemverf voor boeten. Die net heel glanzend is, maar die steekt als groenverf broekenkast. Hier is de groenverven. Dat is een wettige dragen verven, voor binnen en voor boeten. Het zijn al je Frieske namen, die verven. De terve green is een groene kleur die een boel in het dorpen tapast wordt. En voor binnen heb ik dan nog een silicones verven. Ik een wettige dragen, voldoet aan alle eisen van milieu. Het had wel een meerwaarde, dat Friesk. Ja, je merkt dat mensen erom vregen dat ze dat wel waarderen kennen, ook als de Frieske telefoon opneemt. Dat is dan niet schakelingskast. Het jou wat eigen, wat herkenbaars. Dus dat is eigenlijk de reden. En ja, je wil echt onderscheiden natuurlijk. Maar alle uitingen proberen ze vol mogelijk in Fries te doen. Op de website hebben we gedeeltelijk in Fries gedaan. Dus alles wat Fries kent, dat is Fries.